wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat, beleven te deze keer. Vrouw Holle. Wist nog dat Beer Boeloe juster een sprookje lezen hier? Een sprookje oer vrouw Holle. Ja, aardig, ja. Het gaat over een famke dat in een put valt en als ze er weer uitkropt, is ze rijk. Maar dat wilde ik wel eens beziekje. En hij weer naar Sipke gingen om te jaren de oude put op te ziekjen. En ze vinden hem op het heen. Beer Boeloe is zo nieuwsgierig dat er al heel in de put hinget om te zien of er ook wat tussen valt. Zegt al wat, Beer Boeloe? Vreegt Sipke. Nou, het is hier deze zaad, zuster Sipke. Ik bedoel, hij zag ik hier al leert. Wacht je, als ik nog een lied eindje meer van oerhingje. Waar weet je ik dan wat? Oh, hey! Maar dan gaat het mis. Hey! Beer Boeloe griept hem vast aan het touw, maar... Oh, help! Help, Sipke! Help! Tja, zucht het Sipke. Oh! Rot Beer Boeloe loert. Wilst er maar een bloedgong naar onder een soezet. Jipper. En Jipper valt er. Er liep het geen een aan te komen. Maar dan... Plof. Mijn hutte smak komt er op een groen te langen. Hoorden kroept er oerheen. Goh, ik bedoel, ik ben er nog. Maar waar ben ik nog? Wat moet ik nou doen? Maar dan denkt er weer aan het famke uit het boek. Dat riek worden weer, doet ze in de put voelen. Hij gaat steen en begint te rennen. Ja, want Jim had nou een vrouw Holleweg. En, nou ja, ik weet nou net meer zo gek hoe het al je gaat, maar ik weet wel dat het famke er wel rijk van worden is. Scootje mij. Heer? Waarop der saluut? Help, help. Je stoot het ek? De appels, ze moeten plakken worden. Scootje mij. Het liek het wel. Scootje mij. Of roept die appel bij hem nou bij Boeloe? Scootje mij. Nou ja, sorry hè. Maar ik heb het feesten te druk om jou te helpen. Ik moet eerst rijk worden, zo? Zei die tjinne Biemke. Wat denkst du? Zou Beer Boeloe daar nog wel goed ontwaan? Moen maar wersjen. En vooraast lekker sliepen.